Net thuis, maar nog gewoon op locatie in Dokkum. Daar is op tiisdeitemoarn nog heel tijd de geerkomsten van burgemeester en wethouders van Noord-Eerst-Friesland. De meeste gemeentebesturen kiezen ervoor om thuis digitaal te oelissen. Maar in Noord-Eerst-Friesland is dat nog net de standaard. Wij kiezen ervoor om dat gewoon fysiek te doen, omdat het gewoon kan en mooi. De neetverordening stiert daar dat colleges van de oerhiet werd besloten namen maar voor alle mensen, voor alle inwoners, bijvoorbeeld Tweede Kamer, steden, maar ook de gemeente en het college van BNW, dat die gewoon fysiek bij elkaar komen kennen en mooi om die besluiten te nemen. De gemeente docht dat in de oude Rietzeel van Dongeradiel. De burgemeester, de 5 wethouders en de gemeentesecretaris oelissen daar dus fysiek. Wils de meeste gemeenten in Friesland dat digitaal doggen. Nevens Kramer doggen ze dat in Noord-Eerst net zonder reden. Sommige dingen verg je gewoon dat je elkaar even in de eigen schenk kennen. Het is net altijd zo natuurlijk, maar bij een gewoon stikken heb je gewoon verlet om even goed met elkaar de jip in te gaan, erop goed om te kijken. En wij vinden dat de kwaliteit van besluitvorming er wel beter van wordt als je fysiek bij elkaar komt. Vanzelfs, met de lockdown hebben we via het scherm vergaderen. We hebben het nou ik in de oude weekend een paar keer dient, omdat de collegeleden wie en die wat snotterig wie en die op basis van de regels, nou dan moet ik thuis bloeien. Nou, dan kent het door, dan gaan wij ik achter het scherm zitten. Dus die mogelijkheid hebben we zeker, maar wij kiezen ervoor, krijgen als gemeente hier, om toch fysiek bij elkaar te komen, omdat we vinden dat de kwaliteit van de besluitvorming en het debat daar oors te volle onder leidt. Het besluit van het college om nog heel tijd fysiek bij elkaar te komen stiet wel haaks op de oproep van het kabinet. Dat vindt dat mensen zo volle mogelijk thuiswerkje matten, als dat kan. Premier Rutte had om eens zijn dat mensen in deze tijd zo volle mogelijk thuis blijven matten. Ja, dat is ook de discussie die wij met elkaar hebben. Van we hebben een voorbeeldfunctie, maar de mensen maken er ook op rekening dat ik in tijden van grote zwaardig en Noord het bestuur paraat stiet om belangrijke te besluiten te nemen voor diezelfde manierschap. En de kwaliteit van die besluitvorming is gewoon het beste als je elkaar in negen. Het stiet voorop dat je, en het zei hem zelfs, dat je maar moeilijkkapjes op je naar komen, dat je ordelmeter afstand in acht nemen. Op basis van de neetverordening en de wet mooi het gewoon, Tweede Kamer komt ik gewoon bij elkaar. Wij doen dat dus ik. Alleen ja, het is wel een discussiepunt natuurlijk. Zolang het kan, bloot het college van burgemeester en wethouders sa vergaderen. De bestuurders hoegen als ze een keer zitten net besliste moelkapje op. In de gemeentelijke gebouwen maar dat verder wel, maar de meeste mensen binnen daar nou intussen wel onwend. Ik merk al, we binnen nou haast 3 kwartier in deze crisis, dat zijn jonkelitsen het wel in Elsen in zijn systeem zit. Ja, daar betrap ik mezelf en al wel eens op dat ik mensen een haai aan wil, maar dat doe ik nou ik al net meer. Je wennen er ik om, je houdt er rekening mee. Dus je bloeien, ik wacht op elkaar dat hier zo, jongens, ik viel me net helemaal lekker, ik ben wat snotterig. Dan zullen ze de oren direct thuis bloeien, geen achter het scherm zitten, geen probleem, dat doen we het zo. Dus ik denk dat wij het verantwoorden dwang kunnen op deze wijze. Maar nog eens, als er een totale lockdown komt, zullen wij achter het scherm kroepen maken.